Marianne was mijn meisje, ze was toen 16 jaar. Lange slanke benen, kort geknipt blond haar. Waar ik was, was ook Marianne, we waren samen één. We gingen altijd samen, nooit waren we alleen. Zaterdagavonds gingen wij naar de bioscoop, waar zij heel onschuldig dicht tegen mij aankroop. Een ijsje in de pauze, we lachten heel wat af. Om 10 uur moest je thuis zijn, anders kreeg je straf. Marianne, waar ben je gebleven? Waar ben jij heen gegaan? Marianne, ik wil het weten, wat heeft de tijd gedaan? Marianne, ik wil terug naar onze schooltijd, ik wil weer naast jou staan. Marianne, ik wil het weten, waar ben jij heen gegaan? Marianne, ik denk zo vaak aan jou, of jij al bent getrouwd. Ik kan echt niet begrijpen, dat je nu van een ander houdt. Misschien heb je ook al kinderen, waar jij zoveel van houdt. Maar die tijd van vroeger, wil ik niet ruilen voor geen goud. Marianne, ben jij hier ver vandaan, of ben je soms dichtbij? Marianne, ik durf wel zeggen, je bent nog steeds een beetje van mij. Ook al ben je nu geen 16 meer, je blijft een fijne meid. Misschien denk jij ook wel eens terug aan onze fijne tijd. Marianne, waar ben je gebleven? Waar ben jij heen gegaan? Marianne, ik wil het weten, wat heeft de tijd gedaan? Marianne, ik wil terug naar onze schooltijd, ik wil weer naast jou staan. Marianne, ik wil het weten, waar ben jij heen gegaan? Marianne, waar ben je gebleven? Waar ben jij heen gegaan? Marianne, ik wil het weten, wat heeft de tijd gedaan?